de verlenging, het doelpunt van Iniesta. Het net niet halen van de wereldtitel. Dit is een ploeg die gewoon tweede is geworden op een wereldkampioenschap voetbal. Maar wat heet gewoon? In 74 en 78, twee grote ploegen haalden het ook net niet. Maar het zijn met elkaar de enige drie ploegen die ooit zo ver kwamen van Nederland. Natuurlijk, de Europese titel in 88, die staat. Dat is de enige echte titel, maar een wereldkampioenschap, het is net ietsje meer. Terwijl de spelers op de voorgrond staan, kan ik vanuit mijn positie zien dat Bert van Marwijk een beetje achteraan is gestaan. Staat te genieten van zijn jongens. Nu toch weer bij de groep. Maar wel een beetje aan de achterkant nog. Mooi met Van Persie. De dokter hier ook op de achtergrond. In het zwart. Ja mensen,